De stichting Women United Suriname die heeft na 2 jaren hun project waarbij zij vrouwen van NSBS en Sudobe begeleiden naar radiologiekliniek Hafait en Hofwijk weer opgepakt. Oktobermaand staat ook bekend als borstkankermaand, de maand waarin er wordt stilgestaan bij borstkanker en er heel veel informatie wordt gegeven. Vandaar dat de stichting dan nu na de piek van COVID-19 wederom een aanvang heeft gemaakt met dit project. Vandaag is er dan op een persconferentie meer informatie hierover gegeven. Wij voeren nu naar het volgende verslag met beelden van Raj Mahangu. Stichting Women United Suriname, daarvan ben ik de voorzitter. Ik ben Hafait, radioloog in de radiologiekliniek Hafait. Vandaag is een voortzetting van een activiteit die we eerder hebben gehad in 2017 bij dezezelfde radiologiekliniek Hafait en Hofwijk. En het gaat erom dat de stichting Women United Suriname vrouwen met een beperking, met een gehoor- en visuele beperking, heeft begeleid, informatie heeft voorzien over het belang van borstonderzoek in het kader van de oktobermaand, borstkankermaand. En waarbij ze assistentie sinds 2017, zoals ik eerder zei, hebben gevraagd aan de stichting. Wat wij hebben gedaan is begeleid naar deze kliniek, omdat ze eigenlijk niet wisten waar en hoe ze zouden moeten beginnen. Maar het belang van een onderzoek wel hebben overgenomen. De mensen vanuit de Nationale Stichting voor Blinden en Slechtzienden is benaderd, als ook de organisatie Sudobe, dat staat voor Suriname Dove Belangen. Zij hebben aan de hand van hun groep, de mensen die bij hen zijn geregistreerd, een selectie gedaan. En we hebben gekregen vanuit de mensen met een visuele beperking een groep van 17 dames. En degenen die een gehoorbeperking hebben, ook ongeveer evenveel. Waardoor we zitten op ruim genomen, als je dat zou afronden, 35 dames. Die lijst is langer. Er hadden veel meer zich willen opgeven, maar natuurlijk kun je niet eindeloos doorgaan. Tussen de groep zijn er dames die zich al hadden aangemeld in 2017. En daarna is er verder niets meer gebeurd. Wij erkennen het belang van het doen van onderzoek in deze mammogram om te komen tot vroegtijdige ontdekking eventueel. Omdat een vroegtijdige ontdekking natuurlijk de kans vergroot op overleven. En heel blij zijn we natuurlijk dat we voor de tweede keer een partner hebben gevonden in de radiologie kliniek Hafait en Hofwijk. De vorige keer was zeer aangenaam. We hebben goede recensies ontvangen van de dames. Het was nieuw voor een goed deel van ze en ze hebben het natuurlijk doorverteld. De bedoeling was om in 2019 ook alweer te komen met de groep. Maar we weten dat rond eind 2019 de eerste aankondiging binnenkwam van COVID. Waardoor we pas op de plaats hebben gemaakt en die hele COVID-pandemie is doorgegaan. Zeker tot het vorig jaar, 2021, maar nu we een stukje vrijer met elkaar kunnen omgaan, hebben we besloten dit jaar weer uit te voeren. Hoe voelt die samenwerking aan tot nu toe? Heerlijk. Ik heb steeds vanaf het eerste contact met de medewerkers van de radiologiekliniek, mevrouw Iraida, mevrouw Koning Verander, heel goed contact gehad. Het was altijd, steeds weer de communicatie is heel vlot verlopen. En hier zijn we dus vandaag. Mag ik wat vragen? Hoe zit het met het financieel plaatje? Wordt het gesponsord? Ja, dus daar staat onze stichting wel voor in. Dus de dames komen hier. En met daarvoor instaan bedoelen we meer als het gaat om de logistieke zaken hier naartoe komen. Bepaalde komen met een taxi, noem maar op, al dat soort dingen. Dus daar hebben wij wel voor gezorgd. De mensen komen met een verwijsbrief van een arts. En ik ben iemand die houdt van grote lijnen. Dus ik heb een idee, ik zet het uit. Ik zorg voor de financiën, ik zorg dat dit ervoor is.
En ik vind mezelf op dat gebied een goede manager. Als je iets, als ik merk dat iemand iets goed kan doen, dan laat ik het die persoon vooral doen. Yes. Ik bemoei me eigenlijk alleen met het medische. Yeah. Okay. En vaak heel veel van die dingen die deze dames organiseren enzovoort, gaat zo zo smooth, zo makkelijk dat ik er zelf niks van weet, zoals dit. En dat ik plotseling hoor, er komen dus dames met een visuele beperking, gehoorbeperking, en er worden foto's gemaakt en ik zie ze en ik bekijk het. En dus dat hele van tevoren georganiseerde, weet ik van toeten nog blazen van. Ja, dus eventjes. Zullen we technisch delen? Ja, dat is nooit een probleem. Hier in Suriname hebben we in tegenstelling tot vele andere landen, met name de westerse landen, hebben we geen bevolkingsonderzoek, borstkankerscreening onderzoek vanuit overheidswegen. Zoals je bijvoorbeeld in Nederland, waar ik ben opgeleid, dat elke vrouw, zodra ze de 50 jaar wordt, vanuit het bevolkingsregister wordt opgeroepen om een borstkankerscreening onderzoek te ondergaan, en dat is in de vorm van een mammografie. Hier in Suriname hebben we dus dat niet, en dat wordt dus vanuit bepaalde belangengroepen worden mensen gestuurd in groepsverband, en bedrijven zoals Staatsolie, Fernandes sturen ook overheidsinstellingen sturen dan hun personeel hier naartoe. En heel veel huisartsen die natuurlijk bewust zijn van het feit dat zij patiënten hebben die een bepaalde leeftijd bereiken en die het raadzaam vinden dat zo iemand zo'n onderzoek ondergaat. Ook die awareness is behoorlijk toegenomen bij de Surinaamse vrouwen. Dus velen gaan uit zichzelf naar de huisarts om te vragen van moet ik niet een borstkankeronderzoek ondergaan. En op dat gebied schort er nog wat aan, omdat heel veel artsen uit gemakshalve maar dan iedere vrouw die zich aanmeldt een verwijsbriefje geeft. Maar zo hoort het niet eigenlijk. Je hebt bepaalde protocollen en die heb ik bijvoorbeeld een keertje verspreid tussen alle huisartsen en medisch specialisten. En die protocollen die heb ik eigenlijk overgenomen uit Nederland, want je hoeft niet iedere keer het wiel uit te vinden, toch? Zoals we dat in Suriname graag willen doen. En in Nederland, waar de meeste borstkanker ter wereld voortkomt, 1 op de 7 vrouwen krijgt daar borstkanker. Daar begint men met borstkankerscreening pas op 50-jarige leeftijd. Omdat de meeste kanker is een ouderdomsziekte. De meeste borstkankers komen na de 50ste levensjaar voor en maar een klein percentage onder de 50-jarige leeftijd. Hier in het Caribisch gebied hebben we echter ontdekt dat ongeveer 1/3 van de borstkankers, dus in het Caribisch gebied, en wij behoren tot het Caribisch gebied, 1/3 van de borstkankers komt al voor tussen de 40 en 50-jarige leeftijd. En dan met name bij de Creoolse etnische groep. Dan gaan we geen onderscheid maken tussen de verschillende etnische groepen. Dus hebben we hier in Suriname, hanteren wij of onze kliniek, geven het advies om vanaf 40-jarige leeftijd te screenen als er geen belaste familieanamnese is. Dus dat wil zeggen geen borstkanker in de familie voorkomt. En dan hebben we het niet over een oma of moeder die op 70-jarige leeftijd borstkanker heeft gekregen. Dus 1 persoon, want dat is dan eigenlijk een ouderdomskanker. Maar dan hebben we het over bijvoorbeeld een moeder of een zus of een oma die jonger dan 50 jaar was toen ze borstkanker kreeg. Of 2 zussen of een zus van vader, want het kan ook via de vaderslijn doorgeven. Dus als er meerdere familieleden zijn met borstkanker, dan wordt geadviseerd, dus als er een verdenking is op een belaste familieanamnese, om vanaf 30-jarige leeftijd elk jaar te screenen. En als er geen borstkanker in de familie voorkomt, vanaf 40-jarige leeftijd om de 2 jaar. En dan middels een mammografieonderzoek. Je hebt heel veel vrouwen die per se een echo willen ondergaan. Maar
een echo-onderzoek, als ik het zo technisch wil vertellen, is eigenlijk erg onderzoeksafhankelijk. Omdat je als radioloog zelf met zo'n apparaatje bezig bent. En je kan wel eens iets missen. Terwijl op een foto, dat is een statisch gebeuren, daar kunnen meerdere mensen naar kijken. Dus als ik naar die foto kijk en die tumor niet ziet, dan kan een andere collega dat wel zien. Hier zijn we helaas met weinig radiologen, zijn we met 7 actieve radiologen. Terwijl in Nederland men vaak een double reading doet. Dus 2 radiologen kijken naar de foto. Wanneer eentje iets zou hebben gemist, kan die andere het wel zien. Maar bij een echo-onderzoek doet maar 1 persoon het. Dus wat die mist, mist die. Dus mammografie is het beste onderzoek voor screening. En wij doen adviseren mammografie boven de 30 jaar. Onder de 30 jaar adviseren wij wel om een echo-onderzoek te doen, omdat bij jonge vrouwen het klierweefsel van de borsten zo compact is nog. Velen hebben nog geen kinderen, althans in de gemiddelde westerse landen waar ze die kinderen op oudere leeftijd krijgen, maar dan is het klierweefsel nog vrij compact, waardoor die lichte, die lage dosis röntgenstralen vaak niet geheel het weefsel kunnen penetreren, waardoor je eigenlijk hele kleine dingetjes kan missen. Dus bij jonge vrouwen onder de 30 jaar adviseren we dat om met een echo te kijken. En dat doen we dus wanneer er een jonge vrouw zich aanmeldt met een knobbel of een andere klacht. Dan doen we geen mammografie, maar dan doen we een echo-onderzoek. Boven de 30 jaar doen wij standaard een mammografie, dus een röntgenonderzoek. Ongeacht of die huisarts nou vraagt of om een echografie, wij zetten het om in een mammografieonderzoek. En dan wil ik toch iets zeggen over het manuele onderzoek. Het is sowieso goed dat vrouwen hun eigen borsten onderzoeken, niet elke dag, maar gewoon regelmatig. We hebben hier in Suriname een stichting, Stichting Lobby, waar heel veel vrouwen naartoe worden verwezen of uit zichzelf gaan voor borstonderzoek. Stichting Lobby heeft in het verleden een goede job gedaan en dat was in de tijd dat wij nog geen adequaat radiologische onderzoeksmethode hadden, geen mammografie hadden, geen echo. Maar dat is het manueel onderzoek bij Stichting Lobby, is eigenlijk een achterhaald onderzoek. Want je bent niet op zoek naar een voelbare tumor van 2 centimeter. Je bent op zoek naar die tumor die je nog niet kan voelen. En die tumor van 5 millimeter of van 6 millimeter. En dat zie je met een mammografie. En want als jij naar een organisatie gaat die borstonderzoek doet en gaat voelen en zegt, ik voel niks afwijkends, dan wil dat nog niet zeggen dat er niks zit. Dan zit er nog steeds een tumortje van 5 tot 10 millimeter die je niet hebt gevoeld. Dus het manueel onderzoek wat de vrouw zelf bij zichzelf doet, is goed. Maar het laten doen door een organisatie of wie dan ook, en die dan gaat zeggen, ik voel niks, dus er is niks aan de hand, dat is achterhaald. Dat moeten we niet meer doen. Het enige goede screeningsmethode is mammografie. En dat via bepaalde protocollen.